dan is het dien mooi het kwakkel in de waar. Van de morgen betiet nog ijzel en sneeuw, maar alle zwierigheden die erbij jaren en dat na een nacht mooi matige frost op een soort plakken. Nou, frost zit er de komende dagen net in. Wel, joen, eerst nog betieten rein, daarna het droege waar, of het meest droege waar, misschien vannacht nog een bui of een buiken. En de temperaturen vannacht zullen bij de 4 graden hinnen. De wind uit het zuiden en zuidwesten waai is die joen nog hut, vannacht wordt die krachtig in het kustenwaardgebied. En dan morgen hoe een bruine loft, meest bewolkt of het zo in het waardgebied wezen, maar dat derde zinne er even terugkomt. Maar dat stelt net al te veel voor. En verder hoe dat droege waar, temperatuur 8 graden. En in de joentijd in de nacht weer eens even rein of lichte rein of een bui. Maar daartussen trok ik wel de droege periode. De wind morgen uit zuidelijke richting, zuid-zuidwest en die is matig ontkrachtig. De krachtige wind natuurlijk weer in het kustenwaardgebied. Wel, snij. In de maand is misschien nog wat rein in het oosten, vierde ze meest of helemaal droege dag. En de temperaturen op een ijs zomen bij de 8 of de 7 graden hinnen. Ja, de wind die komt uit zuidelijke richting nog heel tijd en die zal matig en vrij krachtig wezen. We zetten toch nooit vooruitzicht. Donkere dagen, manje, tiesje, waasje, uit een trog rein, lichte rein, ik wil weer droege perioden. En op tiesje en op manje een temperatuur om het bij de 7 graden hinnen. En waasje wordt het zo'n 5 graden. Dan wordt het weer wat kouder. En het zoe in het komende weekend, takkenweekend, ik wil weer eens koud werken in de sneeuwbuien. Maar dat is nog een heel lang voort. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.